Zonder Ernst. Voor je mond, lieve. Wat? Je moet je hand voor je mond doen als je niest. Dat weet je toch, zo heb ik je toch opgevoed. Ja, mam, maar die niest die kwam zomaar opeens zonder waarschuwing. Nou, ik vind dat jij... Wasje! Weer je hand niet voor je mond. Dat is er soms ook zonder waarschuwing. Ja, zomaar opeens. Nou, je was al gewaarschuwd door de eerste niest. Ja, hè? Dus had je erop voorbereid kunnen zijn met de tweede. Mam, hou nou op. Zeg, heeft Klaartje nog meegedaan aan die Franse keukenprijsvraag? Klaartje die doet altijd mee aan iedere prijsvraag. Oh, het klinkt verrukkelijk. 5-sterren restaurant voor 2 personen. Ja. Bij elke maaltijd weer andere schotels uit verschillende departementen. Ah, zo, hè, net op tijd mijn hand ervoor. Ja. En nog met een zakdoek erin ook, dus daar valt niets op aan te werken. Nou, ik heb het niet op die papieren frutseltjes. Moeder. Ik vind een gewone normale mensenzakdoek vind ik veel netter. Netter? Ja, een gewone normale zakdoek kan een heel mooi accessoire zijn. Kan je moeilijk zeggen van zo'n toiletpapiertje. Kortje! Weer geen hand voor je mond. Kan die misschien ook overwacht? Ja, moeder. Want als ik mijn hand ervoor had gehouden, had ik nu of een naald in mijn oog of het gordijn zat onder de spetters. Ja, wat ordinair. Ja. Probeer jij me misschien duidelijk te maken dat je verkouden aan het worden bent? Ja, dat zou wel eens kunnen, ja. Oh, daar maak je altijd zo'n enorme toestand van. Toen je heel klein was, al ontzettende aanstellerij. Hé, moeder, ik ben echt niet lekker. Ik heb overal pijn. Het steekt en ik voel me duizelig. Nou, schat, dat bedoel ik. Nee, zieke mensen kun je verdelen in 2 soorten. De ene soort die er een enorme toestand van maakt. En de andere soort die het gewoon probeert uit te zieken en er vaak nog meer mee doorloopt ook. En bij welke soort hoor jij? Hebben de vraag bij de tweede natuurlijk. Ja, ik ben toch niet iemand die van dingen een enorme opklop maakt. Lieve, neem jij er maar eens van, hè? Gaat jij maar eens lekker in je bedje. En denk maar eens een keer helemaal alleen maar aan jezelf. Ja, dat doe ik, mam, want ik voel me echt zo ellendig. Ach, ik zal het gordijn nog voor je afmaken. Dan weet je wat, dan maak jij eerst dat gordijn op en daarna ga je jezelf lekker verwennen. Hè? Prima idee. Ja, doe ik je. Mag niet hoor, van de politie. Lijm snuiven. Oh, sorry, je ziet er echt beroerd uit. Ja, dank je voor het compliment. Waarom ga je niet gewoon naar huis? In mijn bed liggen bedoel je? Ja. Dat kan niet, staat niet in de agenda. Hè? Ja, dat zeiden Ernst en ik altijd als we een griep voelden aankomen. Dan keken we in onze agenda wanneer en of het kon. En Ernst had altijd de fijnste dagen. Oh ja? Ja, dat is toch in ieder gezin. Moeders die mogen niet ziek zijn. Sorry. De hamster en de goudvis die komen nog eerder aan de beurt. Oh, was dat vroeger ook zo, met Frederik? Nee, met Frederik zeggen. Als vader nieste, dan lag mijn moeder al met een kruik in haar bed. Oh, dat doet Peter bij mij altijd. Oh, ja. En Klaartje? Als Klaartje iets markeert... Dan wordt het net een kleuter. Dan moet ik er toedekken en kwast voor haar maken met citroen en honing en stripboeken voor haar kopen. Stripboeken? Nu nog? Nou, nu misschien niet meer. Donald Duck en Kuifje, dat is nu de L en Cosmo. Nou, dat is volgens mij ongeveer hetzelfde, hoor. Ja. Maar volgens mij moet jij gewoon naar bed. Hm? Ja, ik geef het op. Oh. Mooi zo. Kan je het wel alleen af? Oh, ik red me wel hoor. Als je om je heen kijkt hoe druk het hier is. Ja, het is ontzettend druk, ja. Nou, ik ga. Nou, vooruit, schiet op, hè? Ja. En
En maak je geen zorgen, jouw verkoudheid staat in mijn agenda. Ja, nou, als het dan ook maar in de agenda van moeder en... Sorry, van en Klaartje staat. Hey, dag. Ja. Oh. Dag, Bob. Ik dacht dat ik je hoorde. Ach, wat doe jij thuis? Ziek geworden. Maar overal pijn. Oh, nee, verkouden. Ja. En dat is nog zacht uitgedrukt. Ja, nou, ik voel me ook helemaal niet lekker. Ik heb zo'n ontzettende hoofdpijn. Het is net of er allemaal schuurspotjes in mijn bijholte zitten. Nou, hier bij mij steekt het. En ik kan morgen echt niet naar mijn werk, hoor. Ah, wat jammer nou toch. Morgenavond is toch dat verjaarsfeest. Sorry. Ben je Gert? Ja, nou, daar kan ik mooi niet naartoe. Ik voel me veel te beroerd om ook maar één stap te verzetten. Ook te beroerd om naar dat vijfsterrenhotel te gaan als je die prijsvraag gewonnen hebt. Ja, veel te beroerd of ik dood ga. Nou, volgens mij vliegt hier een bacil rond. Ik moet er echt iets aan doen. Ik moet iets hebben. Oh, heb je geen aspirintjes of zo? Wel, maar ik had eigenlijk meer iets gedacht dan zoiets in de richting van wat jij vroeger altijd voor mij maakte. Een citroenkwast met honing, waar je zo lekker van gaat zweten. Oh ja. En weet je nog, in zo'n dampend gas dat je bijna niet kan vastpakken, met die lange lepel erin met dat molentje waar de wieken van kunnen draaien. Ja, weet ik maar al te goed. En het water is er toch al op, dus het is geen enkele moeite. Nou zeg, kom, dit is voor mij kruipen. Ga ik maar eens even plat. Dus als jij het straks even boven brengt, ben je echt een schat. Oh, even boven brengen. Oh, ja, Bob, als je boodschappen gaat doen, neem je dan meteen wat leuks te lezen voor me mee. De Cosmo, de L, zoiets, goed? Donald Duck, een kuifje ook? Ja, gezellig. Oh, en ook een doos papieren zakdoek graag. Oh, en wil misschien mevrouw ook nog wat druiven? Oh ja, lekker. Ja. Oh, het voelde me bemoeid. Ja, ik voel me ook zo. Oh, ik ga naar bed. Want... Dank je. Hè? Oh, wel. Ik ben nou toch ook wel oud genoeg om toch een flinke schuit cognac in te mogen, hè? Ja. Dag. Dag. Opknapt. En ik ook. Dag, liever. Hallo, moeder. Ik wou eens even kijken hoe het met je gaat. Nou, dat is heel erg lief van je, maar ik voel me vreselijk doodziek. Ach, als je toch water aan het opzetten bent, ik lust best een lekker kopje thee. Ja, maar mam, dit is geen water voor thee, dit is voor een kruik, want ik ga zo naar mijn bed. Oh, heel verstandig, dan ben jij jezelf maar eens even. Ja, doe ik. Maar als je toch bezig bent, dan is het toch geen enkele moeite om voor mij een lekker kopje thee te zetten. Nee. Zeg, hoorde ik Klaartje daarnet hier? Ja, die heb ik ook naar bed gebracht. Die is zo verkouden. Oh ja? Ja. Ach, die arme kleine muis. Wat zal ze zich ellendig voelen. Ja, ik ook, moeder. Oh nee, lieve. Jij bent zo sterk als een karrepaard. Altijd al geweest. Nee, Klaartje heeft echt een heel tegen stelletje. Ach, mam, hou nou toch op. Helemaal niet. Ja, wel echt. En alleen maar omdat ze van jou, toen ze klein was, nooit spinazie hoefde te eten. Moeder. En als zo'n klein kindje al niet genoeg staal in de bloed heeft, nou, dan blijft ze haar hele verdere leven bevattelijk voor alles en nog wat. Ja, nou, als het water kookt, dan ga ik zo naar mijn bed. Nou, als jij dat wil. En weet je al wat je onder de leden hebt? Nee, ik geloof een of andere virus. Ah, virussen, die bestonden helemaal niet in mijn jeugd. Dat is allemaal moderne kwats. Ja, man, natuurlijk bestonden die wel, alleen heten ze anders. Wel, nee, lieverd, die virussen zijn alleen maar uitgevonden om de onkunde van de heren doktoren te verdoezelen. Waar heb je het nou weer over? Nou, kijk, toen ik jong was, hè, en je was ziek, dan ging je naar de dokter. En die onderzocht je.
En dan zei hij, je hebt de mazelen of de bof of wat dan ook. En dan ging je genezen. Poedertje zus, drankje zo, een paar dagen in bed, een paar dagen om uit te zieken en klaar is Kees. Ja, moeder, maar zo... Achie. Ze hadden het ook vaak verkeerd. Ja, dat doet er niet toe. Ook al was zo'n diagnose fout, je wist de mensen waar je aan te houden. Ja, tegenwoordig. Ze doen niet anders dan twijfelen. Misschien is het dit, en misschien is het dat, en misschien is het een virus. Och, word doodziek van al die virussen. Ja, moeder, de meeste mensen. Oh, we zijn niet te ziek om geestig te zijn. Zo, mam. Je opinie over de medische stand heb je nu glashelder uiteengezet. Ik vond het buitengewoon interessant, maar als je het goed vindt, ga ik nu naar bed. En thee? Mag je zelf maken, vind ik prima. Oh, bedankt. Ja. Goed, ja, graag gedaan. Tot morgen. Tot morgen. Oh, het zal toch niet waar zijn? Oh, lieverd, ik geloof dat ik vreselijk verkouden aan het worden ben. Goedemorgen, Boegestal. Michiel bent bij. Ik wilde je even zeggen. Ja, nee, laat maar, ik hoor het al. Jij bent nog veel te ziek om vandaag te komen. Ja, nou, ik wilde... Ik verwacht je op z'n vroegst maandag. Oh. En geen excuses of schuldgevoelens. Hoe voel je je nu? Oh, ik voel me nog zo ziek. Maar ben je naar de dokter geweest? Nou, ik heb inderdaad een afspraak gemaakt bij de dokter, ja. Oh, dat is al heel wat voor jou. Ja. Zal je wel beroerd voelen. Ik ga morgen naar hem toe, maar dan zegt hij natuurlijk dat ik een virus heb. Of als het meezit, een heersend virus. Wat is dat? Nou, dat zei Ernst ook altijd. Dat betekent gewoon, mevrouw, ik heb geen flauw benul wat u heeft, maar het heerst. Oh, nou, neem het er maar van, hè? En maak je vooral geen zorgen over de gang van... Nee, oh, sorry, Michiel, ik moet ophangen. Krijg je bezoek? Nee, maar de deurbel, dat is niet de enige bel die ik in huis heb. Dag! Dag. Ja, moeder, ik kom eraan. Ik zat even aan de telefoon. Oh, ik word gek in de huis. Klaar, ik kom. Wacht even, ik moet eerst even naar Omi. Moeder, ik kom eraan. Ik kom eraan. Allemaal. Ik heb het wel gezien. Ik heb alle vijf. Nou. Ik heb bed. Oeh, dan heb ik het koud. Oh, heerlijk. Hallo, lekker beetje. Oh, wat lekker is dit, zeg. Oeh. Ah. Oh, zo. Lekker, lekker, heerlijk beetje. Mij krijg je er niet meer uit. Oh, nee, toch. Het licht is uit. Ja, mam, dat is ook de bedoeling. Ik heb namelijk ontzettend... Oh, tukje. Dat probeer ik. Oh, heel verstandig, lief, want dat zou jou goed doen. Inderdaad. Ik ben er maar weer eens even uitgekomen. Oh, voel jij je nou al wat beter? Oh, nee, lieverd, het tegendeel. Maar op mijn leeftijd moet je een beetje bewegen, anders worden de gewrichten wat stijf. En ja. Ik dacht dat jij het gezellig zou vinden als ik even bij jou lang kwam. Ja, mama, dat is heel gezellig, maar ik heb op het ogenblik alleen maar behoefte aan rust. Oh, nou, als ik nou helemaal niks zeg en doodstil blijf zitten. Mam, het enige wat ik vandaag wilde, dat was in bed blijven liggen. Maar ik ben opgestaan om voor jou en Klaartje ontbijt te maken. Ik heb voor jou en Klaartje heb ik lunch gemaakt. Ik ben boodschappen gaan doen. Ik ben opgestaan om thee te zetten. En vind je nou ook niet dat ik heel even mag blijven liggen? Ja, natuurlijk, lieverd. En we zijn je ook heel erg dankbaar voor alles wat je voor ons doet. Maar Klaartje en ik zijn ziek. Jullie zijn verkouden. Nou, dat is maar te hopen. Een verkoudheid kan zo omslaan in die tijd. Ja, dat zal ik niet weten. Bij oudere mensen. Moet daar. Of eventueel bij iemand als Klaartje die zo'n tegenstel heeft. Ah, ja, kom maar binnen. Dag, mam. Oh, dag, schat.
Opie. Dag, lieve. Ik heb even opgestaan. Wat voel jij je nou een beetje beter? Nee, tegendeel. We komen gewoon even kijken hoe het met je al gaat. Nou, ik voel me hotsberoerd als jullie het weten willen. En ik overleef dit alleen wanneer jullie weggaan, zodat ik even kan slapen. Oh jee. Nou, zeg. Ja. Overdrijf jij niet een beetje? Ten slotte ben je alleen maar een beetje verkouden. Ja, maar jij zei zelf dat het in iets ergens kon ontslaan. Ja, liever bij mij. En eventueel bij Klaartje, maar niet bij jou. Man, ik heb al 3 dagen achter elkaar stekende hoofdpijn. Hoofdpijn, oh, praat mij niet van de hoofdpijn. Ik heb het gevoel of een broodmes in mijn hoofd zit te zagen. Oh, ik weet precies wat je bedoelt. Mijn hoofd voelt alsof die onder een stoomwals ligt. Dan was dat maar waar. Het zeg je wel? Nee, dat is vreselijke keelpijn. En die oorpijn. En die gesprongen lippen. Nee, en die duizeligheid. Nee, ik heb mij nog nooit zo ziek gevoeld. Nee, ik hoop niet dat ik doodga. Nou is het afgelopen. Het kan me niet schelen wie zich hier het ziekste voelt. Ik voel me ontzettend ziek en ik wil dat jullie weggaan. Uitstekend. Ik zal mijn moeder hier alleen liggen uitzieken. Ik dacht alleen dat je een beetje aandacht wel zou waarderen, maar als dat niet zo is, nou, ik ben wel vertrokken, hoor. Nou, ga ik ook wel, als ik niet welkom ben. Ik moet me trouwens toch om gaan kleden. Omkleden? Waarvoor? Nou, voor dat feest van Gert natuurlijk. Ja, moeder. Dag, lievertje. Ik wou alleen maar even kijken hoe het met je ging. Nou, ik voel me niet beter, maar ik heb om 9:15 een afspraak met de dokter gemaakt. Oh, nou, misschien helpt het. En jij? Ben jij al een beetje opgeknapt? Oh, nee, lieverd, in tegendeel. Nee, ik zat er net aan te denken hoe bij oudere mensen zo'n verkoudheid meteen kan opslaan in iets heel ergs. Nou, zal ik dan maar meteen een afspraak bij de dokter maken als ik er toch ben? Als je dat wil. En hoe gauw denk je dat dat kan? Nou, heeft het heel druk. Ik denk 1 of 2. Zo lang? Oh, nee, dan kan er al van alles en nog wat gebeuren. Ja, bijvoorbeeld dat je vanzelf weer beter bent geworden. Nou, nee, dat zat ik niet te denken. Nee, weet ik. Voel jij je echt zo ziek? Ja, lievertje. Maar maak je maar over mij geen zorgen. Ik heb een heerlijk vol leven achter de rug. Mam. En ik heb bijna alles gegeven wat ik hebben wou. Ja. Nee, ik heb van alles en nog wat om dankbaar voor te zijn. Nou, goed. Jij je zin. Ga jij dan maar naar de dokter, dan maak ik wel een nieuwe afspraak. Echt waar? Ja. Ben je dat echt? Dat is om 9:15. Nou, als ik me meteen ga aankleden, dan haal ik dat nog. Dag, mam. Dag, schat. Hoe gaat het nou met je? Vreselijk. Ik ben me helemaal ingestort. Geen wonder als je om 4:30 thuis komt. Dat heeft helemaal niks mee te maken. Nee, natuurlijk niet. Oh, als jij heet water hebt, wil je dan meteen weer even zo'n kwast voor me maken? Oh, en als je boodschappen gaat doen, mijn papieren zakdoeken zijn op. Moet er even gaan liggen, hoor. Wat wil je dat ik voor je maak? Nou, gewoon zo'n hete kwast met citroen en honing. Ja, nou maak het zelf maar. Hè? Ik wil best voor je zorgen wanneer je echt ziek bent, maar ik heb geen zin in een ordinaire kater. Dat is het helemaal niet. Tenminste, niet alleen. Ik voel me gewoon... Het kan me niet schelen hoe wie dan ook zich voelt. Dat kan me niets meer schelen. Ik voel me ellendig. En zoek het verder zelf maar uit. Waar ga je naartoe? En de boekenstal naar Michiel. Dat is de enige plek waar ik nog iets van rust heb. Nou, nee. Ik dacht dat het toch wel beter was om even langs te komen, want je hoort zulke griezelige dingen over oudere mensen hebben. Ik dacht, ik ga nu even naar mij kijken en als ik dat iets krijg, nou, dan kan niemand u nalatigheid verwijten. Dat is heel vriendelijk van u, maar daar hoeven we ons voorlopig nog helemaal geen zorgen over te maken. Oh. En volgens mij bent u zo kerngezond dat dat nog wel eens heel lang zou kunnen duren. Oh. Even in de mond kijken hoe de keel eruit ziet. Oh ja, keel. Keel, mijn keel is altijd mijn zwakke plek geweest. Toen ik nog heel klein was, hè, toen ben ik een keer zo vreselijk ziek geweest dat mijn ouders echt bang waren. Het gaat wel iets makkelijker als u even niet praat. Oh ja, natuurlijk. Wat zegt u? Wat ziet u? Niets dat niet in een gewone mensenkeel thuis hoort, mevrouw Asselberg. Oh,
Geen ontsteking of zo? Niets. En hoe was het daarnet bij mijn bronchiën? Zo gezond als wat. Oren ook perfect. Maar wat heb ik dan? Volgens mij bent u verkouden. Ja, maar dat heeft toch wel een naam. Het is toch wel een speciaal genre verkoudheid. Ik kan het wel wat uitgebreider zeggen. Ja, heel graag. Het is een doodsimpele, ordinaire verkoudheid. Ordinair? Klinkt toch. Ja, mevrouw Assenberg, niks meer en niks minder. Volgens mij verstaat u uw vak niet. Over ordinair gesproken. Toch vind ik dat je niet had moeten komen. Nou, vergeleken met thuis is het hier een sanatorium. Jij vraagt toch ook niet iedere 5 minuten of ik een grokje voor je maak? Nee, maar misschien kan ik een gezellig bedje voor je bouwen van oude winkelen prinsen. Oh, heerlijk. Nee, laat maar hoor, ik red me wel. Dus, je hebt je ziektedagen niet in de familieagenda kunnen krijgen? Nee, het lijden van Klaar aan moeder was veel belangrijker. Wat zijn dat toch twee egoïstische krengen? Als je ziek bent, ben je altijd een beetje egoïstisch. Ja, maar die twee... Nou... Kan dat nou? Huh? Dat is toch niet te geloven? Jet, moeder! Ik kon mijn ogen niet geloven toen ik jou hier zag zitten. Jij hoort thuis. Nou, zo ziek ben ik nou ook weer niet. Nee, daar gaat het niet om, dat weet ik ook wel. Jij hoort thuis te zijn om voor mij te zorgen. Nou, mam, dan vind ik toch echt wel dat je een... Zeg, Frederik! Oh, misschien. Wat zei de dokter? Nou, hij zei dat we op de langere termijn de hoop niet moeten opgeven... als ik tenminste de eerstkomende weken haal. Oh, en zei hij ook nog wat je had? Ja, ja, hij durfde het eerst bijna niet te zeggen... maar ik stond erop om de waarheid te horen. Ik ben iemand die dat aan kan. En wat heb je dan? Ik heb Ik heb een heersend virus. Ja, het is gewoon waar. Ik voel mij niet goed. Ja, ik weet ook wel dat jij mij niet gelooft. Ga dan maar liggen, dan zal ik een lichte lunch voor je maken. Nou, graag, lievertje, maar heel weinig, want ik heb praktisch geen honger. Even met een klein doosje, met een klein beetje jonge komijnenkaas... en een klein krentenbolletje, ja, met een vliezeltje boter. Boter en een courgettesoepje, lekker omeletje. Oh, hè? Dat is natuurlijk heerlijk, ja. Nou, ga dan maar liggen, dan zal ik voor je koken. En ook voor Klaartje, als de tere maagje dat toelaat. Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Wat heb jij gewonnen? De prijsvraag? Ja. Dat 5-sterrenhotel? Ja, een weekend voor 2 personen. Fantastisch, hè? Oh, fantastisch! Oh ja, Klaar, dat is echt fantastisch! Dag, mam! Vind je niet echt dat we je alleen laten? Dag, nee. Nee, het is het feitje dat mijn tijd is overkomen. Zo, hè? Opgeruimd zo netjes. Oh, wat een rust. Oh, en hier. Heerlijk. Oh, lekker. Ah. Oh, hier. Ah, hier.
Je had het niet eens hoeven zeggen. Ik had zo blind gezien dat jij een kreeft was. Je meent het. Absoluut. Kreeften zijn altijd aardig en geduldig. Ik heb ook heel aardig en geduldig al die astrologie-onzin zitten aanhoren. Dat is helemaal geen onzin, het is echt zo. Ik ben bijvoorbeeld een steenbok en mijn ex was een boogschutter. Dat kan dus niet. Oh, dus daarom zijn jullie gescheiden? Ja. En niet omdat je de ene verhouding naar de andere had? Nee, nou ja, het heeft natuurlijk wel iets mee te maken. Maar als gefrustreerde steenbok in een huwelijk met een boogschutter, werd ik tot die verhoudingen gedreven. Nou, ik heb in mijn leven heel wat smoezen over ontrouw gehoord, maar deze valt echt in de prijs. Dankjewel. Zeg, en als jij dus die verhoudingen had, hè, omdat jullie astrologisch niet bij elkaar pasten, waarom heb je er nu dan ook nog zoveel? Je bent toch gescheiden? Omdat dat gewoon hoort bij de steenbokken. Ah, dus jij werkt alle sterrenbeelden af tot je iemand tegenkomt die wel bij je klopt. Nou. Of tot je een teken tegenkomt dat met je naar bed wil. Nou, eigenlijk ben ik hard op zoek naar een leuke, ongetrouwde kreeft. Wat ontzettend toevallig. Ja, de seksuele aantrekkingskracht tussen kreeften en steenbok is onwaarschijnlijk sterk. De kreeft met zijn menselijkheid, zijn trouw. En de geile steenbok die overal lekker blaadjes ziet. Nou, ik vind het enig hoor, om weer eens met je te praten. Maar dat sterrengedoe is natuurlijk allemaal onzin. Nee, echt. Ik wist dat ik jou nog eens een keer zou zien. Oh, door die sterren? Ja, lach je maar. Maar het is echt mogelijk om voorspellingen te doen. Oh ja? Ken jij de profetieën van Nostradamus? Heb ik van gehoord, van die rijmpjes uit de 16e eeuw. Precies. En ik kwam er vandaag in tegen die heel goed van pas is. Nou, ik zou zeggen, laat horen. In het voorjaar, 's avonds, om 9:45, zal de man Henriette zien. Hij proeft geluk en grijpt zijn kans. Zij stemt zelfs toe met hem te dansen. Weet je wat jij had moeten doen? Jij had dichter moeten worden. Inderdaad. Maar nu kun je moeilijk weer nee zeggen. Nee. Nou ja. Vooruit dan maar. Zo. Bedankt voor het thuisbrengen. Nou, ik vraag me niet of je nog meekomt, want ik moet morgenochtend heel vroeg op. Nou goed, maar morgen ga je met me eten. Morgen heb ik geloof ik een afspraak. Had je beloofd. Oh, nou ja, goed dan. Om 8:00, hè? Ja, ja, dag! Jij bent toch kreeft, hè? Moeder, alsjeblieft. Ja, wat nou, liever? Jan die wist gisteren ook al niet van ophouden. Nee, toch? Mam, ik bedoel over die sterren. Nou, en nu wil ik er niets meer over horen. Nou, over de kreeften staat hier dat ze een avond tegemoet gaan van afstoten en aantrekken. Dat klopt, want ik ga vanavond met hem uit eten. Met Jan? Ja. Dus hij doet aantrekken en ik doe afstoten. Want je bent toch wel voorzichtig, hè? Doodvoorzichtig. Je zal me in geen fietsenstalling zien. Zeg, man, wat zeggen ze over de steenbok? Ah, je wil de horoscoop van Klaartje weten. Nee, Jan is ook een steenbok en dan wil ik weten wat ze hem voor vanavond voorspellen. Voor steenbokken staat een avond van romantische teleurstelling te wachten. Heel goed, daar zal ik voor zorgen. Hallo, mam. Hallo, Omi. Dag, schat. Clarissatje, heb je het leuk gehad gisteravond? Hartstikke leuk. Ja, jij was zo keurig op tijd thuis. In tegenstelling tot deze dame hier. Egbert, nog steeds een stuk? Nog stukkiger dan ooit. En hoe was de film? Gaat wel. Welke was het? Betty Blue. Erg Frans, je weet wel. Veel bonken, bonken, bonken. Nou. En waarom zitten we nu opeens malle gezichten te trekken? Wij vroegen ons af of jij wel begrijpt wat bonken betekent. Oh, en waarom zou ik het niet begrijpen? Ik weet het niet. Lieve, doe toch niet altijd net alsof ik niks weet. Nou. Snap jij dan wat ik bedoel met bonken? En natuurlijk. Wat dan? Ik ben ook op school geweest, hoor. Wat? Ja, dat heb ik ook op school gehad. Bonken? Ja, dat ook. Ik heb Frans gehad voor mijn eindexamen. Frans? Ja.
Bonke is een Frans woord. Echt waar? Ja. La bonke, de bank. La bonke is het Franse woord voor bank. En faire la bonke, dat is bankieren. Ja, natuurlijk, wat dom van mij. Maar Klaartje, ik ben erg verbaasd dat jij dat leuk vindt. Wat? Die film. Ik wist helemaal niet dat jij geïnteresseerd was in het Franse bankwezen. Ja, omi, je telefoon gaat. Ah, dat zal Vera Polman zijn om advies. Typisch tweelingen, altijd twijfelen. Terwijl er in haar leven niks te twijfelen valt. Niet te geloven. Faire la bonk. Hou nou op, ik krijg allemaal rimpels van het lachen. Hé. En niet meer doen, klaar. Hé. Gaat het toch goed met Egbert en jou? Hartstikke goed. Oh. Zo goed zelfs dat we vanavond naar een feest gaan bij zijn ex, waar hij mee heeft samengewoond. Oh, word je dan niet hartstikke jaloers? Nee, hij zei gisteren nog dat ik de minst jaloerse iemand ben die hij ooit heeft gezien. Jij? Nou, dat is nieuw. Mam, mag ik het geld van je lenen? De giromaat heeft gisteren mijn pasje erop gegeten. Oh, de giromaat. Nou, kom op dan. Zo. Hé, hoeveel heb jij nodig? Heb je 25 gulden? Even de knip kijken. Ja, alsjeblieft. 50? 70? Ja, hier, vooruit. Kijk eens. Dankjewel. Hoort allemaal bij de klantenservice. Hoe bedoel je? Van La Bonque, de mama. Nou, dan gaat Patrice dus die dag naar de reunie. En dan moet ik Gerard, mijn schoonzoon, bezighouden. Nou, dat is helemaal niet leuk, hoor. Nou, maar Vera, die man is nou toch langzamerhand echt wel een beetje aan jou gewend. Ik bedoel dat dat helemaal niet leuk is voor mij. Oh. Ja, als Gerard en ik samen zijn, dan vallen er van die gênante stiltes. Gerard is namelijk bankier, ja. En behalve over zijn werk kun je werkelijk nergens maar over praten. En ja, ik weet nou niet zoveel over het bankwezen. Nee, maar over wel. Maak jij je maar geen zorgen. Ik help jou met jouw saaie schoonzoon. Waar heb je anders vrienden voor? Vraag ik me ook wel eens af. Nee, dat komt allemaal prima in orde als ik erbij ben. Dan vallen er nooit gênante stiltes. Daar zorg jij wel voor. Dank je, Vera. Maakt niet uit wat je zegt, als jij maar aan het woord kunt zijn. En hier staat juist het tegenovergestelde. Hier staat dat steenbokken in het algemeen goed overweg kunnen met degene die zijn geboren tussen 21 april en 22 mei. Of tussen 22 augustus en 22 september. Ja. Nou, dan had Janne dus helemaal mis. Ja, expres. Die verzint dus nooit zijn nieuw zonnestelsel om een vrouw in bed te krijgen. Nou, je zegt het maar, hoor. Als je wilt, bel ik je vanavond om 11:30 op als je jaloerse politievriendje, die net van zijn karatelesje terugkomt. Nee, hoeft niet. Nou, als het moet, kun je hem hier bereiken. Hier? Ja, het kan wel laat worden. Peter is vanavond bij zijn ouders en ik moet nog wat uitzoeken. Ja, maar er is toch niets? Nee, natuurlijk niet. Oh. Vissen. Dus even kijken, vissen. Oh, hier staat dat vissen over het algemeen een groot gebrek aan zakelijkheid tentoonspreiden. Nou, valt wel mee. Nou, het is hier niet wat je zegt, gigantisch druk voor de zaterdagmiddag, toch? Nee, maar ach. Nou, ik had het je al een tijdje willen vertellen. Maar de zaken staan er financieel niet zo rooskleurig voor. En dat betekent? Nou, dat betekent dat tenzij er ineens een soort wonder gebeurt, ik de boekenstal zou moeten verkopen. Wat? Nee toch? Ja, sorry. Het klinkt misschien een beetje cru, maar ik zit nog steeds met die aflossing van die hypotheek. En de nieuwe bankdirecteur is helaas een stuk minder stom dan zijn voorganger en dus... Nou, kop op, Michiel. Ja, en in mijn horoscoop van vanmorgen van de krant stond dat als ik zo doorga, dat ik dan afscheid zal moeten nemen van iets wat me heel dierbaar is. Je gelooft die onzin toch niet? Nee hoor. Tuurlijk niet. Nog een kopje thee, Gerard. Ja, graag. Dus, jij bent bankier? Ja. En wat moet ik doen om bij jou een rekening te openen?
Niks. Dat kan niet. Oh, natuurlijk. Omdat het een hypotheekbank is. En Frederik heeft helemaal geen hypotheek. Huh? Vera denkt dat je alleen maar een rekening bij een hypotheekbank kunt hebben als je een hypotheek hebt. Maar zo is het natuurlijk helemaal niet, hè Gerard? Hypotheekbanken zijn geen gewone banken. Natuurlijk niet. Dat was een hele domme opmerking, Vera. Wij taxeren en beoordelen projecten. Wij adviseren en financieren bij vastgoed, dat soort dingen. Aha. Aha. Vreselijk interessant. En dat doe je allemaal binnen? Ja. Ik bedoel in een bureau of een kantoor of zo. Ja, ja, binnen in een kantoor. Vreselijk interessant. Vind jij dat niet vreselijk interessant, Vera? Ja, ja. Vreselijk interessant. Het is gewoon een andere wereld. Ja, zeg dat wel. Gerard, nog een kopje thee. Nou moet je er een pakken. Ja, maar ik geloof hier absoluut niet in, hoor. Jawel, ze zeggen hier dat je de toekomst kunt voorspellen met domino-stenen. Nou, doe nou. Misschien zeggen ze iets leuks. Hier staat, een dubbele zes is bijvoorbeeld geldopkomst. Oh ja? Ja. Een vier en een één? Een vier en een één. Ach. Wat? Schulden. Nou, je wordt bedankt, zeg. Dat is geen toekomst voorspellen, dat is het nu omschrijven. Ja. Ja, het vreselijke is dat het niet eens om zoveel geld gaat. Met een paar duizend zou ik er al zijn. En vroeger hielp de bank me altijd door zo'n periode heen. Maar die nieuwe directeur heeft niet veel talent voor liefdadigheid. Kan je ook moeilijk verwachten bij een bank. Nee, deze zeggen toch altijd dat een bank je een paraplu leent als de zon schijnt. En ze willen weer terug als het regent. Precies. Ja, maar wat doe jij nou als je bedrijf slecht loopt? De boel in de fik steken en claimen bij de verzekering. Doe het altijd. Ja, maar ik ga mijn boeken toch niet verbranden? Nee, Michiel, natuurlijk niet. Nou, hallo! Ah, hallo! Hallo, jongelui! Wat een heerlijke dag is het vandaag, hè? Ja, overheerlijk. Oh, mam, ik heb zo'n mooie jurk gezien. Echt perfect voor het feest van vanavond. Oh. Michiel, mag eens even een kwartiertje mee om te komen kijken? Ja, tuurlijk. Het is toevallig net even niet zo druk hier in de zaak. Oh, het is zo'n mooie kleur rood. Echt, je weet niet wat je ziet. Ah, kan het echt even, Michiel? Tuurlijk. Nou, wacht even hoor. Klaar, brief bij jou aan. Nou, zo. Tot straks. Dag, dag Michiel. Mm. Nou, hè. Dubbel nul. Dubbel nul. Veel tegenslag. En nog een kopje thee, Gerard? Ja, graag. Dus jij zegt dat hypotheekbanken op internationaal niveau werken? Jazeker. New York, Sydney, Tokio, noem maar op. Ja, ja, natuurlijk. En, binnen Europa ook. Ja, ook. Engeland, Duitsland, Frankrijk. Heel interessant. Wat? Dat Europa ook meedoet. Heel interessant, hè, Vera? Nou, enorm interessant. Moment, ik... Ik moet even de hond uitlaten. De hond? Is er dan een hond? Nee, nee, ik bedoel, ik moet even de aardappels afgieten. Oh, die staan helemaal niet op. Nee, nee, ik moet even... Oh. Al die thee, hè? Natuurlijk. Deur door, eerste deur links. Bedankt. Oké. Okay. Het is pas 5 uur. Nee, toch. Laat jou Patrice komen. Op zijn vroegst 10:30. Nog 5,5 uur. Nou, het valt me ook niet mee, hoor. Hoe jij hem bezig zou houden. Nou ja, ik heb het gehad over hypotheekbanken en over internationaal werkverkeer. Ik weet nu werkelijk niets meer. Ja, ik zei ook, het is niet te doen. Ja, nee, maar ik had niet geen idee dat het zo... Maak jij je maar niet ongerust, ik heb het.
Wat? Ik weet exact hoe wij Gerard bezig moeten houden. Nee, Gerard, deze film gaat over iets dat jou enorm zal interesseren. Fijn. Wauw! Nou, daar lukt het wel mee. Wat? De ex van Egbert jaloers maken. Hé, mam, denk je nou echt dat ik dat wil? Ja. Nou, anders zou ik het abnormaal vinden. Ja. Nou, een beetje dan. Ik zal voor je duimen. Hm. Zeg, die Egbert, hè, die woonde toch samen met dat meisje? Ja. Dus misschien wil die wel weer samen wonen. Ja, nou, en? Nou, nee, niks, maar... je houdt me op de hoogte, hè? Van alle bijzonderheden. Mam, ik houd je volledig op de hoogte van alle bijzonderheden. Goed zo. En jij? Heb jij nog vrienden die willen samenwonen? Wat bedoel je? Wat voor vrienden? Nou, Bob bijvoorbeeld? Nee, Bob is een lieverd, maar die wil niets blijven. Tenminste, niet met mij. Ik weet het niet. En Jan? Jan en niets blijvend zijn twee totaal verschillende dingen. Die vindt 10 minuten al een mijlpaal. Wat wil die dan van een verhouding? Seks. En wil jij dat ook? Ja. Al zou ik het willen. Je vader is nog maar 3 jaar dood. Ja, ik snap het. Nee, Jan, die maakt er een herenzaak van om achter iedere rok aan te lopen. Slimme zet dan. Wat? Die broek, dan raakt hij helemaal in de war. Maar Frederik, toch? Ik begrijp het niet van. Klaartje heeft tegen mij gezegd dat het een film was over het bankwezen. Ach, maar dit was niet... Absoluut. Mijn horoscoop zei dat vandaag mijn horizon uitgebreid zou worden. Wat zal Gerard dat dan van zeggen? Die praat er helemaal niet meer tegen. Tja, wat zal ik er eens van zeggen? Oh, zeg maar niks. Ik vind het zo erg dat Frederik ons... In tijden niet zo'n leuke avond gehad, schoonmoedertje. Oh. Prima keus, Frederik. Dat doen we nog eens, hè? Ja, dat moeten we doen, ja. Maar... Mondje dicht tegen Patrice, hè? Ja! Ja! Zo, het heeft even geduurd. Weet jij wat dit is? Ziet eruit als koffie. Heel goed, 10 punten. Hè? Ik ben blij dat je weet wat het is. Ik vroeg je namelijk of je nog even een kop koffie kwam drinken. En dan ben ik heel blij dat je begrijpt dat een kop koffie ook een kop koffie is. En niets anders. Dank je. Het is me volkomen duidelijk. Weet je dat ik altijd al verliefd op je ben geweest? Hm. Oh ja? Op school al. Toen wilde je altijd al vreselijk graag zoenen. Ach, nooit gedaan. Nee, 1 keer bijna. Toen we uit geweest waren, toen had ik je naar huis gebracht. En toen we op de bank zaten, toen wou ik je gaan zoenen en... En toen kwam moeder binnen. Ja. Maar ik ben nog precies even verliefd op je. Oh ja? Jazeker. Dat soort dingen gaat nooit over. Daar moet je niet tegen vechten. Dat is ons seksuele noodlot. Oh, ja. Ja, staat in de sterren. Hm. Ik heb er onze horoscopes op nagekeken, maar ik weet hoe deze avond gaat verlopen. Ach, wat gek. Ik weet namelijk ook precies hoe deze avond gaat verlopen. Ah. Jekje. Zie je nou te lachen? Omdat ik wist dat het zo zou gaan verlopen. Ach, neem me niet kwalijk dat ik stoor. Ik had er geen idee van dat jij bezoek had. Mam, je kent Jan toch nog wel? Ja. Ik zoek eigenlijk Klaartje, want ik wil met haar praten over het Franse bankwezen. Oh, ze is met Egbert naar een feestje. Ach ja, natuurlijk. Nee, dan spreek ik er morgen wel. Dag Jetje. Ja. Dag Jan. Mam. Dat is nou toch ook gek, hè? Heb ik er een keertje nodig, gaat ze weg. Wil je daarmee zeggen dat je er geen zin in hebt? Nou, het heeft lang geduurd, maar ik ben blij dat het kwartje nu eindelijk gevallen is. Oh. Maar Jet, waar moet ik nou eens naar huis gaan? Ben ik helemaal alleen? Waar moet ik nou in mijn eentje? Weet je wat jij moet doen? Jij moet je eens heel goed gaan verdiepen in je eigen seksuele noodlot. Waar, hè? Durft hij weer terug te komen? Zeg,
Zeg, Jan, als je... Waar is de steenbok? Ik kom net van karate en ik ben er klaar voor. Zoem, zoem. Nou, ik vermoord hem. Michiel, wat heb je? Heb je gedronken? Dat ook. Alles onder controle hier. Nou ja, kom dan maar even binnen. Jan is al lang weg. Maar nu zit ik weer met een andere steenbok met problemen. Klaartje, die is helemaal over de toeren van dat feestje naar huis gekomen. Luddevede om Egbert, die heeft er blijkbaar laten zitten. Oh, dat is beroerd. Maar troost je, ik kan je uit ervaring zeggen dat overal een oplossing voor is te vinden. Drank bijvoorbeeld. Ho, mevrouw Valkenburg. Ik kan u verzekeren dat ik niet de gewoonte heb tijdens diensttijd te drinken. Maar toch vraag ik u bij deze toestemming om met u stand te peden deze fles te mogen opentrekken. Michiel, wat heb je? Luister, zwijg, het gezag spreekt. Ja. De laatste dominosteen die ik omdraaide was een 6 en een 1. Wat denk je dat dat betekent? Ja, nou, ik... Als de nood het hoogst is, is de redding nabij. En op hetzelfde moment gaat de deur van de boekenstal open. Ja. En wie denk je dat er staat? Ja, nog geen idee. Gerard! Gerard? De schoonzoon van Vera. Ach. Om 10 uur 's avonds. Oh. In een opperbeste stemming. Dus van het een komt het andere. De ene dienst is de andere waard. Oude makkers onder elkaar. En nu krijg ik een hypotheek van zijn hypotheekbank. Een nieuwe hypotheek. Ach, Michiel, wat fantastisch. Ja, hij stelde er maar één voorwaarde aan. Dat ik hem zou helpen aan een fotoboek over de geschiedenis van de Franse cinematografie. Nooit gedacht dat zo'n man daar belangstelling voor heeft. Ah, ik kan je wel zoenen. Dat mag. Ik zal niets tegen Peter zeggen. Nou, ben je toch een gek? Kom hier met die. Hey, Jetje. Jetje, ik dacht al dat ik een agent aan de deur zag staan. Jetje, wat heb je nu weer uitgespookt? Ach, commissaris. Moeder. Zwijg, je moeder heeft gelijk. Commissaris Michiel. Michiel, wat. Verik, je bent mijn redding. Dankzij jou hoef ik de boekenstal niet te verkopen. Wat? Dankzij jou is Gerard langsgekomen en zijn al mijn financiële problemen opgelost. Ja, ik zeg ook altijd, als mensen wat meer naar mij zouden luisteren, dan zou de wereld er heel wat anders uitzien. Dus jullie hebben samen ver la bonke. Ver la bonke? Nee, zo ver is het niet gekomen.